Ayúdame, bel de politie. Jonge police, ik heb hulp nodig. Mi meester Judansa, ik ben gewoon Mia Rida. Waar is het ziekenhuis? Undae, hospitaal daar. Bel een ambulance, ja maar een ambulance. Er is brand in Kandelaar. Ik ben verdwaald, mi taperdi. Ik voel me niet goed, mi nota sinti mi bon. Ik heb pijn, mi $10. Ik ben allergisch voor. Mi tin allergie a pa. Mi tin allergie a pa. Pas op, Pagatino stop. Er is een ongeluk gebeurd. Un accidente a tu maluga. Ik ben in gevaar, mita dempelige, waar is de apotheek? Undai boticata. Ik ben flauw gevallen, mia perde consensi. Kan je me naar de dokter brengen? Bepori ba mi na un dokter. Ik ben aangevallen, mia wordu attacca. Mijn telefoon is gestolen, hij hoort aan mijn telefoon.